Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En we nodigen mensen uit in de studio met passie. En deze keer passie voor creatieve vormgeving. En daarom is aangeschoven Ronald Spiessens. Ronald, van harte welkom. Ja, dank u wel. Goh, goed dat je tijd genomen hebt, want je bent altijd druk met heel creatieve vormgeving. Maar eerst wil ik eigenlijk even weten, waar ben je geboren en welke opleiding heb je gehad? Even kort. Ik ben geboren in Sluis, in de noodwoningen van Sluis. Misschien zegt dat ook wel wat over mij, maar ik heb uiteindelijk de MAVO gedaan, daarna de HTS, leraaropleiding HTS. En toen ben ik eigenlijk gaan schilderen. Ik heb de kunstacademie in Eeklo gedaan voor een deel en toen ben ik gaan schilderen. Dus eigenlijk ben jij het samenspel tussen een exacte opleiding als HTS'er en een creatieve vormgever. Ja. En zo ben je... Sorry? Ik gebruik het door elkaar en die techniek en dat creatieve van schilderen en al dat komt mooi samen in mijn werk. En waar woon je nu? Ik woon in Boerenhol. Ja, in een huis, ik ben daar geweest. En het is gewoon schitterend wat je daar allemaal ziet. Ja, en hoe ben je daartoe eigenlijk zo gekomen dan? Je hebt ook nog een restaurant gehad, hè? Begrijp ik? Ik heb een museumcafé gehad. Museumcafé, dat museumcafé, is het. Met allemaal automatische muziekinstrumenten, schilderingen, veel gekkigheid, curiosa, maar ook veel antiquiteiten, zoals Kruisweg, noem maar op. Ja, en dat is dan het Koekoeksnest, hè? Dat is het museumcafé het Koekoeksnest. En waar is dat? Dat is in Nieuwvliet. In Nieuwvliet weer, hè? Sint-Jansdijk. Ja. En hoe ben je daar nu nog mee verbonden met het Koekoeksnest? Nou, ik heb het 10 jaar gedaan. En toen kwam er iemand die het graag van me over wou nemen. En ik had zoiets van, nou, ik wil terug naar mijn creatieve roots, zeg maar. Ja. En nou ja, ik heb gezegd, ja, het is goed. En die creatieve vormgeving, heb je daar ook je geld mee verdiend oorspronkelijk? Ja, daar heb ik zo'n 30 jaar mijn brood mee verdiend. Ja. Maar op een gegeven moment zag ik wel dat die digitale tijd me ging inhalen. Ik heb tot 2000, was dan een heel goed jaar en dan rond 2000 heb ik heel erg veel werk gehad. Ja. Heel erg veel. En dat was dan decorschilderingen? Ja, dat was vooral de decorschilderingen voor Reinhard Land, voor theater. In Hulst? In Hulst, ja. En wat nog meer? Nou, zwembaden, maar ook voor privé zwembaden, maar ook voor theaterwerk voor in de streek, maar ook verhuur van decors in het buitenland. Ja, en wanneer ben je dan uit dat museumcafé gestapt? Dat is een jaar of 3 geleden. Oh ja, en nou ben je lekker bezig. En nu doe ik alleen nog waar ik zin in heb. God gelijk. En nou, alleen maar waar ik zin in heb. Nee, maar op het creatieve vlak, ik hoef niet meer te conformeren naar de wensen van klanten. Ik pak dingen aan waar ik compleet achter sta. Ik ben geen broodschilder meer, want dat ben ik dan ook wel een tijdje geweest natuurlijk. Ja, je brood niet moet verdienen, dan moet je... Maar je bent ook een tijd beu geweest, hè, dacht ik, hè, dat schilder? Ja, toen in begin 2000 heb ik tegen een burn-out aan gezeten. Ja. Dan denk ik toch. Ik moest, als ik nog maar een kwast vastpak, dan begon ik al te kokhalzen. Dan snapte ik niks van. Ik heb het met zoveel passie en zoveel plezier ook altijd gedaan. Misschien te veel. En waarschijnlijk die jaren heb ik, en ook wel, als je veel voor klanten werkt, dan de feedback is natuurlijk veel minder. Als je voor theater werkt, je maakt een decor en daar krijg je reactie op. Ja. Maar als je dan voor klanten werkt, dan wordt het of bij een vrachtwagen weggehaald en je hebt weer geen interactie meer. Je hebt geen interactie meer met hetgeen wat je gedaan hebt. Ja. En dan is het, wat ben je dan aan het doen eigenlijk? Hè? Dat vraag je je dan af. Ja, nou er zijn ontzettend mooie filmpjes. Heb je naar Scheldemondig gestuurd? Zullen we er eens in gaan bekijken? Ja, prima, leuk.
Wir lieben uns hatten, das sah man gleich darauf. Und aller Leute sollen es sehen, wenn wir bei der Laterne stehen, wie einst Lili Marleen, wie einst Lili Marleen. Nou Roland, schitterend. De technici hebben hier nou een prachtige dame. En het was op de muziek van Lili Marleen. Vertel, wie is dit? Nou ja, dit is een, je weet dat Sint-Piernaar, dat zijn oenders, hè. Ja? En ik ben nu al een bijnaam van West-Vlaanderen in een poppenspel aan het verwerken. Oké. En dit is dan het oender Lili. Het hoender Lili? Ja, nou, het is van Sint-Pier, maar ze is een beetje stad. Ze is een beetje wuft en ze wil graag naar de stad. Ja. En uiteindelijk, ja, je ziet ook wel, ze woonden er ook niet echt bij, want ze hadden een kleedje van pauwenveren en ja, die hoenders uit Sint-Pier en allemaal kippenveren. Hè. Dat is zonder Oké, dus probleem. dit is een beetje status Maar zij verhogend. is een beetje, ja, ze is een beetje van klasse, Wuft, zeg maar. Hè. Een beetje wuft en klasse. ja, koket, wuft. En nou, ze wil naar de stad. En nou, ja, uiteindelijk is ze dan op pad en uiteindelijk belandt ze dan in Brescies. Oké, En dan maken die Brescianen dan weer ruzie om, maar dat zien we later nog doen. dat zien we later, hè? Ja, Zullen we dan nu naar het volgende filmpje gaan ja, kijken? prima. Weer een prachtig fragment. Ronald, wat hebben we net gezien? Nou, dat is weer een van mijn uitdagingen. Nou goed, ik heb op een gegeven moment ook een boek geschreven. Ja? En ik zit vol met fantasieën en nou, die moeten ook een beetje gekanaliseerd worden. En ik had het een en het ander weg te schrijven en daar heb ik een boek voor geschreven. En hoe heet dat boek? Dat is Junker en Orfelia's Vloek. Zal ik het even aan de camera Ja, laten tuurlijk. zien? Nou, het is zo natuurlijk. Dit is nog ergens te koop. Ja, En goed, kun je- bij mij dan toch. Ja? Dus, Ja, en bij wie? of in het koekoesnest kun je het ook kopen. Koekoeksnest. En ook in Hulst, heb ik begrepen? Ja, in de gallery. Ja, in de gallery op de markt in Hulst. In Martinus. Helemaal goed. Nog iets over dat verhaal van die vloek? Kun je Nou, even het is, één zin of twee zinnen? Nou, het is een boek dat gaat over de strijd tussen liefde en gedrevenheid. Dus een mens die kan heel erg gedreven staan in zijn leven. Hij kan heel erg opportun zijn naar de maatschappij en noem maar op. En wat willen doen voor de maatschappij, maar daar kan je ook in te gedreven in geraken. En dan komt uiteindelijk de liefde in het geding en dan ja, gaat het werkelijk niet goed. Ja, eigenlijk ook. Je hebt je persoonlijke verlangens en je hebt systemen natuurlijk Ja, ook. ja. Het gezag en zo. En daar gaat het eigenlijk een beetje Daar over. gaat het een beetje over, er komen bijvoorbeeld witte dragonen in voor en dat is eigenlijk de maatschappij. Ja, Maar er zit ook een muis in en dat is dan mijn kleine ik. Ja. Een kleine angstpieper die al in mij zit. Die al Ja. niet iedereen waar zit, denk ik, maar ja. die dan... en Nou, dat- eigenlijk geldt dit voor alle mensen natuurlijk. ja, ja. Oké. En het is eigenlijk een vloek waarmee een heks die mensen vervloekt. Ja, waarom? Ja, omdat ze gewoon zijn of dat ze bepaalde eigenschappen hebben die haar niet kunnen bekoren. En dan vervloekt ze naar het dier waar dat het beste lijkt op zijn gedrag. Ja. Dus iemand die nijdig is, die wordt spinnijdig. Ja, die wordt als een Spinnijdig, spin. Of iemand die als een slang te werk gaat, of die als steelt, dat is dan weer een rat. En daar vervloekt ze naar. Ja. En dat is natuurlijk iets wat dan ethisch gezien niet echt Nee. kan, maar in dit boek kan het wel. Maar het komt uiteindelijk goed, maar ook weer niet goed. Ik heb het gelezen, het is echt aan te raden. Nou, Zullen we weer naar het volgende ja, dat filmpje is gaan? prima.
wat schitterend weer. Waar kunnen de mensen dit nog zien? Nou, dat is allemaal verleden tijd, hè. Ja. Dat is allemaal decors van theatervoorstellingen en nou, er zijn een paar decors bij die nog te zien zijn, bij Reinhardland bijvoorbeeld. Ja, want daar zwem ik en daar is nog te zien. Dat is nog al te zien. Ja. Goed, het is ondertussen ook al 15 jaar daar, dat dacht ik. Dus, nou, en dan voor de rest, het is wel iets wat ik heel erg graag gedaan heb altijd, dat decor. Dus eigenlijk is dit verleden tijd? Nou, ik doe het nog wel wat, maar dat is, nou, ik denk dat je dat ook een beetje in het verband moet brengen met die poppen. Ja. Ik heb het heel erg graag gedaan altijd. Ja. Maar dan zag je ook wel dat financieel dat cultuur natuurlijk ook wat ingekomen Het is mode onderhevig. het is ook nog een keer zo dat het Circus Theater toen in de tijd zijn opgang had met operettes en met musicals. Ja, Dat heeft er toen ook flink in geknauwd. Ja, dat waren daar decors van miljoenen die daar op het podium stonden. En dan zangers en zangeressen die heel goed betaald werden. Ja, en dan komen die amateurgezelschappen wel een beetje in de problemen. Ja, die kunnen daar nooit van zijn leven tegenop. Nee. En dus kon je wel merken dat dat ook wel zijn invloed had op de aanloop, zeg maar. Ja. En nou ja, de digitaliteit die kwam er aan. Dus daar werden allemaal decors geprojecteerd ook. Ja, en, zeker te weten. En tegenwoordig en al die snabbels die ik dan ook wel gehad, van reclameopdrachten bijvoorbeeld, die begonnen weg te vallen, omdat er waren printers die 10 bij 5 meter konden printen. En die waren er op een gegeven moment al. In het begin waren die nog vrij duur om daar een print te laten maken, maar op een gegeven moment kon je gewoon zien dat het naar mij op een gegeven moment even duur was als dat ik was. En toen is dat eigenlijk zo snel gegaan. Heel en snel is dat... Nu kun je voor die lappen waar ik 2 weken aan werk, en dat duurt toch zo'n decor, ben je toch 2-3 weken mee bezig. Nou, dat print is op een dag. En, en dan natuurlijk tegen een veel lagere prijs. Ja. Wordt nou tijd om naar het volgende filmpje te gaan? Ja, prima. Ja. Nou, dit waren Brescianers dan? Dat waren de Bresciaanse vechters. Oh. En die vechten dan weer om Lily, het Sint-Pier. Hè. Oh ja, dus eigenlijk maak je er ook een heel verhaal van eigenlijk. Ja, nou ja, dat komt dan net mooi uit. Ik wil alle bijnamen van alle Zeeuws-Vlaamse dorpen bij elkaar brengen. En welke heb je dan al? Je hebt Nieuwvliet, Breskes en? En nou ja, dan een retracement, die heb ik dan ook al voor een groot deel. Oké. Dus daar kunnen we straks dan nog een filmpje van zien. Helemaal goed. Nou, dan gaan we weer naar het volgende filmpje. Ja. Nou, ik zie hier heel veel fragmenten uit het Koekoeksnest. Ja. Licht even toe. Nou, dat is eigenlijk een beetje waar alles te samenkwam. Hè. Dus, het Koekoeksnest is eigenlijk de aanzet lag in het boek. Al de fantasieën daarin, die heb ik dan eigenlijk ook een beetje over geprojecteerd naar het café, het Koekoeksnest. Er zijn al die automatische muziekinstrumenten bijgekomen. Er zijn er inmiddels ook 24. En die zijn daarin gekomen en dan kun je dan met de muntinworp kan je dat orkest in gang zetten. Nou, en dan, het is vooral om de beleving te doen. Dus het is geen zuipcafé. Nee. Al heeft de tegenwoordige beheerder, die heeft wel 60 soorten bier. Bij mijn tijd was dat dus, Nee. ik ben geen bierdrinker, maar dat is hem zijn ding. Ja. Hij doet het op een andere manier en dat niet minder goed. Nee, Dus, en als er nou iets kapot is, wat dan? dan repareer ik het natuurlijk. Dan heb je genoeg werk om... Kun je ook een beetje bijhouden dan? Ja, dat is geen probleem. Dus er gaat niet zo vaak wat kapot. Oké.
Er zijn dat er weer wat aanpassingen moeten zijn in verband met brandveiligheid of andere. Oh ja, natuurlijk. Ja, die dat regeltjes soort, veranderen ook. Dat al de regeltjes Worden weer. scherper. Ja, Ja, goed. Oké. Het is wat het is. zo is dat. Ja. Goed, volgende filmpje. Nou, dit was dan de kruisweg. Ja, dat was de kruisweg van Alois de Beulen. Oh, Die heb ik op een gegeven moment een keer in de handel gekocht. Die was enorm beschadigd, iedereen liet hem liggen. Want goed, die was ook, de verf was er op verschillende plaatsen af. En die heb ik dan met heel veel liefde weer... ik zag hem zitten, ja, ik zag hem liggen en ik had zoiets van, dat is een schitterend ding. dat ding is voor mij. En ik heb hem gekocht en nou, op een gegeven moment dan denk je van, een kruisweg, maar je weet niet van wie of van wat. Nee. En totdat ik op een gegeven moment in de Sint-Baafs in Gent kwam. Ja. En dat bij het Land Gosda. En daar bleek er ook een kruisweg te hangen en die leek wel erg veel op deze kruisweg. Dus ik heb aan die conservator gevraagd van wie is die kruisweg? Ja, van Alois de Beulen. Nou, ga je gaan op internet gaan zoeken. En dan blijkt het toch een hele grote jongen te zijn die wat in de kunstwereld dan toch. Ja. Hij was docent op Sint-Lucas in Gent. Had er eerst ook gezeten en daarna is hij een docent geworden. Hij heeft bijvoorbeeld dan het in Lier, nee niet in Lier, in Ieper, aan de poort daar, hoe heet die poort? Ja, die gedenkpoort daar. Die gedenkpoort, Ja, ja. waar dan altijd die last post is, daar heeft hij een Last beelden- Post, ja. Die wat poort. heeft hij een beeldengroep neergezet. Maar bijvoorbeeld ook daar hoe heet dat paard in Gent, Ros Bijaard. Daar de figuren die op dat paard zitten, heeft het dan samen met een ander gedaan. Die figuur daarop zit, heeft hij dan ook gerealiseerd. En zo heeft hij zo'n 250 kruiswegen, 250 kruiswegen waarvan eigenlijk 14 modellen waren. Oké. Hij had 14 modellen en daarvan zijn er 250 gemaakt. Dus het is eigenlijk best wel een heel uniek, Heel uniek, ja. heel En dat- uniek ding. En zo zijn er nog wel meer antiquiteiten. Het leuke van Alois de Beulen is, hij wordt ook wel een beetje in het verband, een beetje in de complotdenkers, want dat is natuurlijk Lam Gods. Er zijn 2 panelen gestolen twee en 1 paneel is er teruggekomen. En dat en was, die andere... Ja. dat de andere is de halsdoek, hè. Dat is dan die koster uit Wetteren. Ja. De goedertier, die heeft dan, dat was een goede vriend van Alois de Beulen. Dus ja, dan wordt er een complottheorie, Ja, wordt hij ja, er ja. ook wel eens bij betrokken. En het is wel heel erg grappig. Nou, aan de andere kant, ja, die goedertier die had eigenlijk het ook wel goed. Nou, het was wel crisisjaren, 30 jaar. Ja, Dus toen het wel, bankwezen zal wel een beetje ingestort zijn. Dus misschien... Ja. Maar het is niet helemaal duidelijk, of het is eigenlijk nooit bewezen dat Alois de Beulen daarbij betrokken was. Nee, nee. Maar ze waren wel in dezelfde tijd. Oké. Volgend filmpje.
Dit is Janus van Retranchement, begrijp ik? Ja, dat is, je weet dat de Retranchement de bijnaam heeft mensenbranders. Hè? Mensenbranders, Brandweerman. Dus dat is op een gegeven moment een schip aan de horizon. Er zijn eigenlijk 2 versies van. No? Maar de ene versie is dat er een schip aan de horizon komt en dan wat de pest aan boord is. En dan de trusementenaren, toen tijd, was nog niet zo groot, wat soldaten die daar gelegd waren, die hadden zoiets van, dat feest gaat aan ons voorbij. Dus ze hebben besloten dat ze dat schip in de brand gestoken hebben. Dat ze in de brand zouden steken. Nou, ik wou dat eigenlijk, vond ik een hartstikke leuk thema om uit te beelden in een poppenspel. Dus ik heb daar eigenlijk een verhaal rond verzonnen van Janus. En in het begin zag je Janus, dat was als trommelaar. Nou, en die trommelt eigenlijk de trommelaar van Maurits, ook wel de rammelaar van Maurits genoemd, want die lag nogal goed bij de vrouwen. Maar in ieder geval, op een gegeven moment komt dat schip eraan en dan beslissen ze met z'n in een vergadering dat schip moet de brand in, maar iemand moet het doen. En dan de toch wel kordate Janus in de jeugd, die nog een beetje onbezonnen is. Een beetje brownie. Ja, die heeft zoiets van, doe ik dat wel even. Ja. Dus hij roeit naar dat schip, daar zag je ook een stuk van. Nou, hij roeit naar dat schip en hij gooit dan nog een fakkel in het ruim. Nou goed, dat schip begint te branden, mensen springen overboord, kermend, verbrand en dan gaat ook nog een keer het buskruid de lucht in. En, nou, het feestje was compleet en toen hij aan de kant kwam, werd hij natuurlijk onthaald als een held. Maar ja, zoals jij en ik weten, een dag duurt maar een dag. Hè? Ja. En de volgende dag was iedereen het vergeten. Maar ja, hij had het gedaan. Ja. Dus dan in de loop van de jaren wordt hij altijd nog wel rustiger, die kan niet meer slapen. En hij ligt in zijn bed en dan verschijnen ook al zijn slachtoffers, van wat hij eigenlijk teweeggebracht heeft. Komen dan eigenlijk aan zijn bed en die maken hem flink lastig, hij kan niet meer slapen. Totdat er op een gegeven moment een visioen, door het weinig slaap waarschijnlijk, kreeg hij op een gegeven moment een visioen. Dat de schuld van het feit dat hij niet kan slapen, lag bij het vuur. Het vuur zat hem dan ook moeten redden. Dus dan in dat visioen wordt hij opgedragen om uiteindelijk de retragement in te gaan met een brandende lantaarn. En hij moet met die warmte, alle retragementen achter hem krijgen. Maar ook alle. Ze waren eigenlijk, ze zijn deelgenoot in zijn schuld. Ze moeten ook deelgenoot worden in zijn last. En dus moeten ze met z'n allen achter hem aanlopen. Hij loopt er nog altijd, hè. Oké, ja, dat is de Janus van Retranchement. Dat is de Janus van, dat is de doler, dat is die doler geworden. En nu nog, zelfs nu nog kun je hem nog tegenkomen, hè, op de wal. Ja. Nou, ik heb hier een attribuut, heb je bij je? Ja. Begrijp ik dit? Laat maar eens even zien aan de kijkers wat dit nou is. Dat is geen Janus, hoor. Die kan er nog mee lachen. Ja, die kan er mee lachen. Maar hoe werkt dat nou zo'n beetje? Nou, ik maak dan zo'n figuur. En dan ik wou ook een vrolijk figuur maken. Dan kan niet altijd zo bedrukt zijn. Dus dan heb ik hem een grappig mannetje gemaakt. Maar die zijn ogen moesten dan ook bewegen. En dan, dan moet je dat dan op een of andere manier dat voor elkaar krijgen. Dus ja, en dat gaat eigenlijk op een heel eenvoudige manier, hoor. Als je dat eigenlijk hier kijkt. Dat zijn gewoon 2 bolletjes en er zitten 2 oogjes aan. En dan heb je een touwtje, dan gaat er geen weer. Oké. Dat is ook wel de bedoeling, hoor, dat het allemaal zo eenvoudig mogelijk in elkaar zit. Ja. Maar dat het ook iedereen het kan repareren. Iedereen kan daar een nieuw touwtje aan zetten, een nieuw oogje aan zetten. Dat is geen probleem. Hebben we nog meer filmpjes, denk je? Ja, toch? Ja, we gaan maar weer even kijken.
Nou Roland, wat hebben we nou achterin volgens gezien? Nou, er zat een ankloem bij, Ja. er zat een koezing bij, vibrafoon natuurlijk en die steeldrum. Het zijn allemaal muziekinstrumenten die ik geautomatiseerd heb. En ja, zo nat nog gekker hoor. Ik gewoon, ja, weet van gekheid om nu niet meer wat voor instrumenten je wil nog automatiseren. Het is ook een uitdaging om bijvoorbeeld die ankloem, dat is dan een heel erg traditioneel instrument op Bali, op Indonesië. Nou, daar wordt dan ook wel heel feestavond mee georganiseerd, dat iedereen een noot in zijn handen heeft en dan weer handgebaren en dan dit is, dan moet die schudden en de ander moet dan weer die schudden. Maar er zijn ook artiesten die daar heel erg goed mee om kunnen. Oké, zullen we het daarmee afronden? Want we hebben eigenlijk nog zoveel dingen. Die koezing is dan een Chinese harp. Ja. Dat is dan weer ook een heel speciaal, die kom je ook nergens tegen. Het gaat erom dat het vooral unieke instrumenten zijn die eigenlijk op heel de wereld niet geautomatiseerd zult vinden, tot nu toe. Nou, ik vond het fantastisch om met jou hier in die studio te zitten. Nou, dankjewel. Ja, het was gewoon geweldig. En ik denk dat de kijkers ook heel erg van gaan genieten. Ja. Of genoten hebben van wat ze nou net gezien hebben. Ja, ik hoop het. Ik hoop het ook. Nou, beste kijkers, je weet waar je terecht kunt. Voortaan in Koekoeksnest, maar ook kun je natuurlijk Ronald contacten om eens een keer wat uitleg te krijgen. Ik heb dat ook gekregen en ik vond het echt fantastisch. Ronald, bedankt.